getrouwd. En durft daarvoor uit te komen. Dat begint al. Maar mevrouw daar in het midden, die is daar volgens mij heel trots op wat die doet dit. Ja, ik ben 20 jaar getrouwd. Nee, bent u, of is het langer? Hoe vandaag? 40. U? Bent u? Maar u ziet er nog zo jong uit. 40 jaar getrouwd. Vandaag. Ongelooflijk. En waar is uw man? Ik had nu het heel grappig gevonden dat hij had gezegd thuis. 40 jaar, proficiat. Zeg, en wat is het geheim? Moed en volharding. Er is er maar één dat niet applaudisseert en dat is haar man. Ik snap het. Zeg, het klopt toch wanneer ik zeg dat in elke lange relatie op een bepaald moment toch dat punt van de sleur, dat die aanbreekt in de relatie, dat klopt toch? Nu, ik heb dat ook voor gehad. En u moet niet lachen, het is echt zo. En ik heb daar wat boeken over gelezen en ik ben tot de volgende constatatie gekomen. De enige manier om de sleur in je relatie te verdrijven, is de sleur in je relatie te omarmen. Denk daar maar eens over na. Lang leven de sleur! Samen in de zetel, gezellig. Televisie zit op snee. Zij kijkt graag naar reality, dus ik kijk met haar mee. En dan vraagt ze lief, hoe was je dag? Ik zeg dat gaat, dus ik vraag bij jou, hoe was je dag? Zij zegt dat gaat en ik denk, toch fijn dat we nog niet zijn uitgepraat. Samen aan tafel gezellig, worst met bloemkool in het bord. En het gezelschap van een stilte die steeds volmaakter wordt. Maar plots doorprikt ze het niets en vraagt: heb je de stront al uit de kattenbak gezeefd? Nee, haar poëtisch talent heeft onze jaren overleefd. Lang leven, lang leven de sleur. En ontspant, want onze wekelijkse beurt staat pas voor morgen gepland. En dan draait ze zich atletisch op haar zij en fluistert automatisch goeienacht. En dan weet ik dat mijn voeten bij die van haar worden verwaagd. Lang leven, lang leven. Vast voor mijn bloeddruk op de duur. Dus zet ze mij morgen met mijn koffers en mijn katten aan de deur. Dan zoek ik mij een nieuwe vrouw en met haar. Samen met haar.
terug naar de sleur. Lang leven de sleur.